toch, je ziet hem overal, op de hoeken van de straten. Eenzaam en verlaten, een glimlach. Amo fatu push, gaat hij nog verder dan we hullen wees. Lekker ik bang omdat zij me dreig. Die is meer puur, ik kan dat kon zeggen, amo fatu push, mijn koude laat ik je harder race. Als niet in nice, wanneer ze me staan, niet wat ik niet is in tanden wees. Zij zie is deel van mijn plannen lees. Die zijn als shit wat uw trainen wees. Poes is te groot om te misbehave. Zo niet hoe pik het is samen schreef. Ik zit die wijn niet op je tafel en ik kan eens blinden hier als je mannen pay. Klompje dom, nice, maar ik verstaan alles gaan worden lekker tijd. Maar het zegt het check hoe je op balance leeft. Het zegt het check hoe je zakken leeft. Die emoties is cheap, brutaliteit. Ik zie niet die mensen waar alles wees. Hij skim me die van die dalap zee. Ik word ze gaat comfort met dalap zee. Als ik kolen waarom raak, waar zee. Ik zou blijven heel kralen zee. I'm on fat push, I'm on fat push, nou ik kan mijn praatjes weer bedankt. Wanneer maak ik van niks bij dat je kan. Ik doe nou zo bij jou, lijkt het zo man. En ik is in die brand, zoals hij is je buns. Ik kan maar hoe bij je bitch, jij me nog lang. Is je niet actie van dat is je work. Ik is je stelling, naar je x-bezak. En alles is haar wat ik erop zoals je cup. Zij mannen moves, ik het met de lang kat. Zij zo zet erop hyperak wat ik afbouw. Zij is zo druk van mij, zij me nog afval. Ik zie nu vision, het blurry is asfalt. Zij zo shallow, je leert het op mijn case. Hoe kan ze die hand beet wat heel wees. Hoos bleef gevaarlijk, boet dat bleef safe. En zij is die slim, ja, alle zij grace. Ik is nog wie op mijn levels. Zij bleef als imperi. Mannen maak wishes, ze zullen mij zien. Ik is nog weer zo'n sterry. Even zij zoekt het mij, gewoon me zo'n in. Wat hij weet wat ze wil heen. En ik heb mijn braasje van naast zijn skits. Zij is je deel van die printie. Amo, fatu push, Amo, fatu push, Voor alle nice wat gepush wordt. Laat de hele lisse zo in kies. Zo, krijg je zelf nou al recht. Yo wat je push wordt. Bij je zo zie je dat ik cool heerlijk die. Maar ik voel die zo recht. Yeah.